finale van het LVK. Zondagmiddag steeg de spanning in Hartje-Venray tot een kookpunt. Voor Neven, Prüfmar en Bjorn en Mieke was het hopen op een bezoek van L1. Dat zou namelijk betekenen dat zij bij de 20 finalisten van het LVK komende vrijdag in Kessel zouden behoren. Nou, het is best wel spannend. Nou beginnen de kriebels wel te komen, hè, Stef? Ja, dat is een super spannende dag. We zitten een beetje in een tweestrijd zo van wat zal het gaan worden. Zitten we erbij, zitten we er niet bij. Dus vandaar dat het zo spannend is. Zeker, gewoon weer, ja. Dat blijft spannend, hè. En wat zijn jullie verwachtingen? Ja, de verwachtingen, uiteraard, wij zijn tevreden met ons nummer, dus wij gaan ervan uit dat we de finale halen. Maar ja, je hebt er 0 invloed op. Althans, ja, het is gewoon afwachten wat de jury en het volk beslissen. Hè. Dus wij wachten rustig af. Ja, wat we verwachten, ja, dat weet je nooit. Maar wij hopen gewoon dat ze alle 3 deur zien. Prüfmar, Neven en Bjorn en Mieke. Dat zou je natuurlijk super vet zien, maar ja, je kunt er geen pijl op trekken en dat maakt het ook mooi. Schat je de kans in dat jullie bij die laatste 20 zitten? Ja, ik denk dat de kans niet heel erg groot is, maar je moet blijven hopen. We hopen natuurlijk dat we er wel bij zitten, daarom doen we mee, hè? En zijn er dit jaar veel kapers op de kust? Ja, zeker wel. Zeker in Noord, hè. Die hebben ieder jaar super goede nummers. En dan hebben we toch weer te maken met die regio-indeling dat er van iedere stukje maar een paar deur mogen. Dus dat wel. Maar allemaal goede nummers en dan is eigenlijk alleen maar chic dat dat zo is. Maar voordat er ook maar één verslaggever een stap in het centrum had gezet, waren er al andere finalisten gespot. Verrek is mooi en Mee Kiekewel werden eerste en tweede op het TVK en deelden mee in de spanning. Verrek is mooi! Ja, afgelopen vrijdag was het super vet, TVK gewonnen. Maar het belangrijkste en het mooiste was, is dat gewoon iedereen, de jeugd, carnaval heeft gevierd. En dat is gewoon het belangrijkste wat er is. Dat is echt vet. En hoe voelt het dan om als eerste daar te staan? Ja, echt super. We werden echt helemaal vrolijk en het barstte echt de bom los en het was zo'n feest. Het was echt feest. Ja, we hadden het eigenlijk niet verwacht, maar ons doel was toch wel de finale bereiken en dat was toen gelukt. Dus stiekem hoopten we wel dat we in de top 3 zouden beëindigen, maar we hadden het eigenlijk niet durven hopen dat het echt gebeurde. Naast de artiesten was het voor gastheren Gijs Schaperdonk en Twan van Bussel ook een nerveuze middag. Heel leuk om Prüfmar en Neven hier te hebben. Voor ons wat vroeg, want we zijn iets eerder open gegaan dan normaal. Maar ik heb wel vertrouwen in een klein feestje vandaag. En we hopen dat eigenlijk gewoon alleen hier op de stoep staat. Hè? Dat is het leuke. Nou, ik vind het natuurlijk super leuk dat ze hier de finale af komen wachten. Ze zijn nog even op een treden ergens. Ze komen om elk moment komen ze binnen. En ja, ik vind het fantastisch dat dat hier gebeurt. Ze hebben ook hun videoclip hier opgenomen. Dat vind ik natuurlijk ook fantastisch. Hartstikke leuk om te doen. Ik ben zelf vastelovend, zit mij in het bloed. Dus ik werk overal aan mee. Ik vind het fantastisch. En wat zijn de verwachtingen? Heel stiekem zo? Ja, ze gaan naar de finale. Zeker weten. Kan niet anders. Oh, maar ik hoop toch stiekem toch op de eerste plaats op de finale volgende week vrijdag. Tussen 1 en 5 kunnen ze komen. Dus dan zien we zelf hoe de laatste keer hier binnenkomen. En of ze binnenkomen, dan blijft het op het allerlaatste moment blijft het spannend. Maar dat is ook leuk. Je ziet gedurende de dag dat eigenlijk de spanning stijgt en dat we langzaamaan naar een hoogtepunt toe werken. Dat is een mooie dagje. En uiteindelijk kwam de lang verwachte presentator dan toch Venray binnen. En was het 2 keer feest. Voor Bjorn en Mieke op de Grote Markt. Het liedje hier is terug. En ze houden even wat, alsjeblieft. En ook op het Henseniusplein bij Prüfmar. Zeg je het eigenlijk wel? Jawel, ja. Nee, het is moeilijk. Ik besef het wel, maar het is ook inderdaad ook nog euforie en spanning die er allemaal vanaf gaat nou.
En daardoor wordt het, ja, het is, en de drank natuurlijk, dat doet ook dingen. Maar dat is allemaal een beetje, ja, doet wel veel, ja. Ja, blij natuurlijk. Nee, grapje. Blij. Ja, dat valt wel mee. Als Mieke zo gaat doen, dan is hij heel blij. Ja, Ik kan heel slecht emoties uiten, dus dat zie je dan. Nee, top. Dit is altijd, dit zijn net tegen Stef. Dit bent nooit. Dit is altijd toch een beetje spannend van, ze komen toch wel. Of, en nou, als het eenmaal is, dan is het ontlading heel groot. Als het moment ook daar is, dan denk ik ook, dat komt nu. Het duurt lang. Maar hoe sympathiek dat jullie even hier naar Top of naar de Goesting zijn komen lopen. Ja, tuurlijk. Het is mijn achternichtje. Ja, Davy is ook mijn achterneefje, dus het was sowieso win-win. Ja, ik zei, die spanning, we hebben het zelf hier ook metgemaakt, toch inderdaad, met medeartiesten. En dat er een moment komt van, luister nou nog het nummer en dat er één inderdaad wel één niet. Ja, dat is niet. Ja, dat is echt verschrikkelijk. We hebben 1 keer was het positief, 1 keer negatief. En we weten hoe ze zich hier ook voelen. En dan zien we gelijk hier naartoe gesprint. En we zagen Stef net al vol schieten. Ik denk, mot aan de doel. Ja. Rennen! Twee Venro's-artiesten, dat is weer fantastisch. Superleuk. Ja, daar hebben we binnen die 2 uur echt niet helemaal uitgedacht. Nee. Ik denk dat ik morgen lekker uitslaap. Even goed uitslapen. En dan eerst nog wat biertjes gaan drinken. En dan zien we morgen weer nieuw contact met elkaar. Of ja, broer en zus, dus we zien elkaar. We zien elkaar. Het is gewoon een beetje papa man. Vrijdag tijdens de finale zal Prüfmar als derde te zien zijn en komen Bjorn en Mieke als 11e op het finale podium.